De regering zal niet toestaan dat criminelen dit land overnemen en zal gepaste maatregelen treffen om deze criminaliteit in te dammen en zal degenen die hiervoor verantwoordelijk zijn laten, niet te zeggen opsporen, maar laten oppakken en voor het gerecht brengen. Dit land behoort toe aan alle Surinamers, aan de Surinamers, hardwerkende Surinamers en niet aan criminelen. Je moet weten dat de criminaliteit de regering zorgen baart. En ik kan ook met ze praten, de criminelen moeten weten dat de politie niet gaat schromen om ze op te pakken. Op te sporen, al waar ze gaat zijn, gaan we ze halen. Minister, je zit naast mij hier. De opdracht moet gegeven worden. Die mensen die het leven zuur maken voor de Surinamers, voor hardwerkende Surinamers. De onveilige situatie die we krijgen door een aantal mensen. En je ziet, vroeger kunnen ze roven, maar nu schieten ze mensen dood. Je bent niet veilig in je eigen huis. Als je onderneemt, ben je niet veilig. En ik zeg ze van hieruit, minister KC, jullie zitten hier. Je moet jullie lui oppakken en opsluiten. Ja? Hard optreden tegen de criminelen. Maar het kan niet zo zijn wanneer de politie hard optreedt. Dat je ja, de goede toem zit eraan. Maar wanneer zal die mensen doodschieten hier? Dat zit iedereen te kijken. Maar vanaf vandaag wil ik namens de president verhoogde surveillance diensten, meer politiemannen zichtbaar zijn en keihard optreden tegen criminelen. Ja? Dus ik weet het niet, maar de regering, we mag ons zorgen, maar wij kunnen niet zo laten dat de criminelen doen wat ze willen in het land. Daarvoor hebben we de militairen, daarvoor hebben we de politie om deze mensen op te pakken. Ja? Dus, het is wel eens hier, we willen ook te gaan richting voeding, ouders. If you see that you boy, of small few, je ziet hij vertoont wat gedrag die nog boem. Praat met je kinderen. Want de maroon je dat is koud toe, doe dit. En als de boy doet wat zijn, koud dat nange ding. Ja, van uit wil ik een beroep doen. Dat de criminelen dat hij doet het aan dat moro. Zoek je een werk. Er is voldoende werk in het land. Je kan doen wat zijn toe. Maar ook hier is maar veel money. Want je hebt zeker van zijn dat hij. Ja, en daarom. Met bar uno takiere, u stop naar de sandati. If u no stop, en te de skoutu o tree hard op, no one man omblonko na mitaki, of hij pede man de skoutu en de sana uno. Nee, vanaf vandaag, ter ma goed de roadblock, dat doet de diepe uno, we hebben una wakki. Andere keus, dan roadblock, alle CP is dus man een illegaal wapen oppakken. En enkele man doe een beroep, if ons maar wanneer illegaal, beter ik wil leven in no. En als je kies maar een illegaal wapen, dan moet je ook niet. Want wat ga je met een illegaal wapen doen? Je moet ook niet toch? Als jullie iemand pakt met een illegaal wapen, opsluiten. Ja? Hoe lever de illegaal wapen in? Dat moest gebeuren. Ja? En die hebben nog een contact laf hoe lang aan ons maar. En wat er gebeurt, afroeien van criminaliteit. Als dat moet nog wel meer in een conditie. Het land is te mooi. En Jana Friedel, die vonden ze maar over de ene komen. Maar als dat een chair want te vormen. En we pakken trafasie aan. Ja, dat ben ik voet aquí. Maar ik ben nog een beetje emotioneel dat ik dat zo trangen. Maar het kan niet zo zijn dat je ook een trangen van je money. En dan ga ik een review. Ja, dat moet nog accepteren worden. De politie gaat hard optreden. Zonder aanzien des persoons. De politie, ik herhaal het. De politie gaat hard optreden. Het is genoeg. We hebben drive-by shootings gehad. We hebben moorden gehad, berovingen. We verliezen alleen maar Surinamers. Het is nergens voor nodig. Toch? Onnodig geweldstoepassing op weerloze vrouwen, weerloze mannen, weerloze ondernemers. Dit gaan we niet tolereren. Dit zijn we niet gewend. En we gaan geen duimbreek terugtreden. Politie, ik roep u op. We moeten de straten beheersen. We moeten de mensen in hun woningen beschermen. En alle andere openbare plekken.
De bikers moeten weer operationeel worden. Net zoals we op verschillende stations bikers hadden. Ze moeten weer komen. Meer bikers op straat. Zodat de controle op scholen optimaal. En elke week moeten jullie moeten op die scholen zijn. We moeten onze kinderen niet te overlaten aan de invloeden van zware criminelen en dergelijke. Toch? Ten aanzien van de zero-tolerance-beleid, korpschef, bij de kleinste overtredingen moeten jullie toelaten. Huh? Jongeren, jeugdigen met fietsen zonder verlichting, zonder rem, ze brengen zichzelf in gevaar. Toch? Ze kunnen zo overreden worden. Bromfietsers, met bromfietsen zonder lid, voertuigen die niet gekeurd zijn, mensen die rijden zonder rijbewijs. Jullie moeten geen duimbreed wijken. Alles moeten jullie onderzoeken, alles moeten jullie bekeuren, alle overtredingen moeten bekeurd worden. We moeten huiselijk geweld strakker gaan aanpakken. Ten aanzien hiervan hebben we minder slachtoffers gehad, tenminste dat zeggen de cijfers. Maar je ziet wel dat er zijn moorden gevallen, er zijn heel veel meer slachtoffers gevallen met betrekking tot huiselijk geweld. En dit moet ook ter discussie worden gesteld. Namelijk dat leden van gewapende machten met hun vuistvuurwapens naar huis gaan. U ziet het, er zijn de afgelopen tijden beschietingen, mannen zijn doodgeschoten. Vrouwen worden vermoord met toepassing van gebruikmaking van dienstwapens. Dus de vraag moet ook gesteld worden, is het geen tijd dat we faciliteiten aanleggen op de bureaus, dat wapens gewoon aan het werk blijven.